zit jij aan toeren? Ja, wij zien aan het kent je het programma. Nee. Kijk je nooit naar alleen? Ja, af en toe, ja. Ja? Ja. Oh. Nou, wat wij doen, wij rijden altijd door de ganse provincie. En als we ergens gaan zien, dan gaan we met de lui in gesprek. Ja. En dat levert vaak hele leuke gesprekken op. Ja, dat neem ik aan, ja. Ja. En je ziet, geboren en getogen in Lemiers? Nee, toch niet. Nee, nee, waar ziet je? In Heerlen. In Heerlen, ja. Oh, dus je ziet eigenlijk in de Winkbuul. Origineel. Origineel. Ja. Dus en getogen ook in Heerlen. Ja, toch. En Simpelveld ook, gedeelte van Simpelveld ook. Ja. Oh, dus je hebt al op verschillende plekken gewoond. Ja, nee, toch niet alleen, hoofdzakelijk in Heerlen, ja. In Heerlen. Heerlen, ja. Ja. Gemeente Heerlen. Vroeger Simpelveld en toen Heerlen, ja. Dus je ziet met het miljoenenlijntje groot geworden. Ja, min of meer, ja. Wat heb je altijd gedaan? Qua werk bijvoorbeeld? Ja, hoofdzakelijk agrariër, ja. Boer? Ja. Had je geen eigen boerderij? Ja, naderhand wel, ja. Mijn ouders ook een mooie hoeve, ja. Op Imstrade. Oh, ja. dat is wel een mooi plekje, hè? Ja. Dus niet Park Imstrade. Nee. Dat is, nee. Ja. En komt goed een groot gezin? Ja. Ja? Ja. Hoeveel wordt je toes? Met 10 personen, met 10 kinderen, ja. 5 jongens, ja, en 5 meisjes. Mooi verdeeld. Geardeerd. Mooi, ja. En waar zou je qua leeftijd? Word je een van de oudste of een van de jongste? Ik word met mijn tweelingzus de oudste. Ja, van de tweeling, ja. Ja, en inmiddels 86 geworden, hè. Potverdikkie. Ja. En ik ben nu een Trentenier, hè. Dat moet ik aannemen. Ja. We zoeken ook net zitten door lekker in het parkje. Ja, even bij het kabbelend water door. Mooi, hè? Schitterend. Unieke plekjes, hè. Ja. Dit is wel heel erg leuk, hè? Ja, dat moet ik zeggen, ja. En ook dat is het buitengebied waar ik vandaan kom, daar, weet je wel, Imstrade. Ja. Het park daar, hè, van de Medische Missiezusters vroeger, hè. En nu van Joep Klinkers, die woont daar op die villa daar. Hè. Ja. Wat kunt je je ook nog herinneren van ook jeugd, toen door ook de zusters zoten en zo? Ja, toch wel. Ja, en daarvoor wil ik zeggen nog van de oorlog. Hè. Ik wil zeggen, de oorlog echt metgemaakt. Hè. Ja, dat was zeer interessant. Vaker een gesprek daarover met oudere personen ook. Hè. En als we dan vertellen ze zo, dan zeggen ze, ja, er moest absoluut een journalist opzoeken. Oh, ja. Nou, dat heb je gevonden. Maar hoe heb je de oorlog beleefd dan? Ja, door geconfronteerd met bepaalde momenten. Ik zal zeggen momenten die ze aan het einde van de oorlog voordeden. Hè. Zeg maar, ik ben dus ook 37, toen was ik 7, 8 jaar, hè, toen de oorlog. En 16 september 1944 is Simpelveld bevrijd geworden. En toen was de terugtocht van het Duits leger. En dat was wel zeer interessant hoor, die terugtocht. Hè. Die dagen, en dat was zuiver op de bevrijding was dat dus. Hè. Ja. Wat vond je indrukwekkend aan de aftocht van de Duitsers? Ja, dat is interessant hoor, wat dat betreft. En daarom bouwen ze, omdat wij dat hebben meegemaakt, hè, en dat is nog praktisch geen publiciteit over geweest, over die momentopname. Ja. Door mijn leeftijd en door mijn vader dus, hè, ook boerderij. Ja, en er was de terugtocht van het leger, Duits leger. En nou, dat zal tegen 1 uur of 1, half 2 zijn geweest. Zowat. Die kwamen bij ons daar de boerderij op. En die met, nou zeker ongeveer een 10 man, 9 of 10 man. Die en een van die officieren, die was met een
een ander, geen helm op, dus een officier, dus een pet. Pet, ja. Die sloeg op de deur bij ons. Hè. En ja, en wij waren allemaal in de kelder. Waren wij voor het granaten en voor het geluid. Ja, en toen wij dat hoorden, mijn vader was ook in de kelder en mijn moeder met de kinderen allemaal. We hadden ook nog net vers gebakken, dus zo ging dat op de boerderij. Brood en vla, omdat bevrijding, we wisten dat we binnen een halve dag bevrijd werden. Hè. Ja, en toen sloegen die soldaten op de deur en mijn vader op. En ja, en ik was de oudste, ik achter hem aan. 7, 8, ja weet je wel, dan ben je nieuwsgierig. Ja, en daar stond het. Mijn vader maakte de deur open en dan hoorden we aufmachen. We müssen im Keller, we müssen schützen. Ja, op Duits. Ja. Schuilen? Schuilen, Ja. ja, dat is Nederlands. Hè. Maar dat Duits is in Duitse staat. Nou, mijn vader zei, ja, kom maar, naar beneden. En met de mitrailleurs, maar met de stanguns en de geweren, mitrailleurs en bazooka's. Alles hadden ze aan zich hangen, handgranaten en zo, naar beneden. En ja, en een van die Duitse van de Wehrmacht die pakte mijn jongste, een van de jongste dus, 3 jaar was die baby, op de schoot. Hè. En mijn moeder, ja, dat was traditie, katholiek, bidden voordat we gespaard bleven. Die bad maar door. Hè. Op een gegeven moment, ja, we zijn 10 minuten, kwartier zijn die beneden geweest. En toen alweer opnieuw. Hè. Nog meer? Nee, opnieuw, op de deur. Toen kwam er toen een van de Duitse, dat noemen ze dus een verkenner. Ja. Die kwam dus alweer opnieuw op de deur. Die had dat dus, wist dat die soldaten bij ons dus ingekwartierd. Ja. Nou, en toen mijn vader dus alweer naar boven, ik alweer erachter hem aan. Dan was dat dus ook een Duitse soldaat. En ze moesten direct aufstehen. Aufstehen, want Amerikanen in Anzug. Oh jee. Ja, en toen die halzenverkoop. Mijn vader zei naderhand toen, dat heb ik toen ik al wat ouder was. Oh, maar dat was interessant, die knapen met 10 man daar naar beneden. Maar die stonken naar de brandewijn. Dus die wisten dat het de laatste fase van hun was. Levend of eronder. Ja, en ja, die jongen op, weg. Allemaal op. En die hadden zich keurig gedragen. Was er niemand van die Duitsers die aan die vlag ging of zoiets. Hè. Want het was interessant wat dat betreft, keurig. Ze waren nauwelijks 10 minuten weg. Wij alweer daar, en je hoorde het geluid van allemaal, mijn vader en ik in de kelder. En toen, na 10 minuten, alweer gebons op die deur. Weer met pap naar boven? Alweer met pap naar boven. Ja, dat was voor mij, al word ik 100 jaar, dat zeldzaam. Stond me daar toch een reus van een Amerikaan bij ons voor de deur. Hè. En die vroeg aan mijn vader of Duitsers bij ons op het erf waren geweest. Hè. Ja, zei mijn vader dus. Hè. Ze zijn net 10 minuten weg. En ik was naar die reus van het geweer. Een geweer had hij. Een flink groot, een gern noemen ze dat nu in het Nederlandse leger. Het grootste geweer wat het geeft. Een flinke. En het interessante van die soldaat was dat hij toch iets, ook een verkenner maar het was, heb ik naderhand gehoord, ik had interesse voor dat uniform en voor die helm wat hij had.
En op die helm die had iets bezienswaardig voor mij als jonge knaap. Hè. Had hij daar een gouden balkje midden op de helm. Heb ik me naderhand gevraagd, geïnformeerd wat dat was. Toen ik alweer wat ouder was. En dan was dat een tweede luitenant. Met 1 balkje. Was het nu een eerste luitenant geweest, had hij 2 koperen balkjes gehad. En hij had alle tijd bij die situatie, bij mijn vader, hij had een iets beter uniform aan. Hè. Het jasje open. Hè. Naar het zijtakje kwam hij met geen pakje, maar met een doosje sigaretten. Dat is hier na de oorlog zijn dat Chief-Wiep geweest en zo. Een paar verschillende merken. Bond Street die hadden ook die pakjes met geen doosjes tussen.